Ik zag voor het eerst een banjo in mijn leven. Nee, ik hoorde hem voor het eerst. Daar was ik gewoon geïnteresseerd, omdat ik hem hoorde. Na de oorlog had je films van George Formby. En dat was een geweldige zanger en een geweldige banjo-speler. Dan ging ik naar die films kijken. En dan had hij dus, dan speelde hij misschien nog 2 of 3 liedjes in zo'n film. En daar zat ik eigenlijk op te wachten. Want die filmpjes vonden ook wel aardig, maar het ging mij om die banjo-muziek. En dan had hij op een kast een stuk of 4 van die banjo's liggen. Allemaal in andere stemmingen heb ik later gehoord. En dan pakte hij er een en dan legde hij hem weer weg en dan speelde hij er niet op. Dan was ik weer teleurgesteld. Dan moet je weer een half uur kijken naar die film om het volgende liedje te horen. Maar daar had ik er graag voor over. En dat was het eerste wat ik dan hoorde. Ik vond het geweldig. Ja. Dus ik heb in die tijd ook, je kon toen die George Formby banjo's kopen. Heb ik ook 1 gekocht. Zo'n 4-snarige ukulele banjo. En daar heb ik op leren spelen. En dan het eerste liedje wat ik speelde, When I'm Cleaning Windows natuurlijk. Ja, dat was natuurlijk fantastisch. Ik heb toen later, ben ik natuurlijk op die 5-snarige banjo gekomen. Omdat, dat was een totaal onbekende banjo. In de eind 50er jaren. Ik wist helemaal niet waar dat geluid vandaan kwam. Maar ik ben in 1953, heb ik naast, toen was Big Bill Broonzy. En die kende ik al van de platen, want ik hield van volksmuziek. Die was in Nederland. En daarna heb ik een plaat gekocht. Want je had alleen maar 78 toerenplaten op Vogue. Ik weet nog ontzettend goed dat ik dat plaatje kocht. Dat kocht ik omdat er aan de ene kant Big Bill Broonzy zat. En aan de andere kant een banjo-speler. Maar ik had nooit van die man gehoord. En dat was Pete Seeger. Daar had ik nog nooit van gehoord. En die speelde John Henry op een 5-snarige banjo. Had ik ook nog nooit gehoord. En die dacht, nou zeg. En dan alleen maar, want dat vond ik eigenlijk het allermooiste als iemand zingt bij 1 instrument. En met een banjo. Nou ja, dat was voor mij, dus ik wist niet dat dat bestond. En zo ben ik helemaal gek geworden van die 5-snarige banjo. En nou komt er iets heel toevalligs bij. Ik had een vriendin, in Leiden woonde ik, en die zei, ik dacht ik moet Amerikanen spreken. Want daar komt die banjo vandaan. Hoe krijg ik dat voor elkaar? En die had een Amerikaanse vriendin. En die zei, die komt vanavond, die vriendin van mij, die zei, ik heb een vriendin, die komt vanavond eten, kom dan ook, want dat is een Amerikaanse. Ik denk, hé, kom ik ook. Dus we zitten daar, en die vrouw die zit daar, en die vriendin, en lekker gegeten. Maar bij mij was het enige wat ik wilde weten, of zij ook iemand kende die Pete Seeger heette. Er zijn zoveel Amerikanen. Er zijn misschien heel veel Amerikanen die dat helemaal niet weten. En zeker in die tijd niet. Dus ik zei tegen die vrouw, mag ik u iets vragen over een man die banjo speelt. Die heet Pete Seeger. Heeft u wel eens daarvan gehoord? En die vrouw die sprak een beetje Nederlands. En die zei, nou, zo het Amerikaans. Dat kan ik je wel vertellen. Dat is mijn zwager. Ik zeg, heb ik het nou goed verstaan? Is dat Pete Seeger, uw zwager? Ja, zegt. Ik heet ook Seeger van mijn achternaam. Hij was getrouwd met Charles Seeger, een broer van Piet. En die woonde in Leiden op de Sterrenwacht. Nou, zeg. Dat is toch ongelooflijk dat je naast zo iemand dan zit. Ik ben s'avonds, hebben we gegeten, ben met die vrouw meegegaan. Die had toen al 20 of 30 langspeelplaten van Pete Seeger. Alleen met banjo. Nou, ik had die banjo dus wel gehoord, maar nooit gezien. Ik wist niet hoe zo'n banjo eruit zag. En nou, hoe ik dat dan ben te weten gekomen, ik dacht van een grammofoonplaat die bij die Arne Seeger, die ik had ontmoet, gezien had hoe zo'n banjo eruit zag. En je kon toen, geloof ik later nog wel, in eind 50er jaren of begin 60er jaren, een Framus banjo heb ik toen ook een keer gezien, ergens in een winkel. En toen dacht ik, ik ga hem gewoon zelf bouwen. Dus ik heb 4 banjo's gebouwd, 5-snarige banjo's gebouwd. Gewoon van een grammofoonplatenhoes af, hoe het eruit zag. Ik heb deze banjo dus gebouwd, ja, in begin 60er jaren denk ik zo'n beetje.
En dat is heel gek. Die kop die heb ik van... Want anders moet je, als je hem uit één stuk hout haalt, zo'n hals, dan moet hij zo dik zijn en dit eruit zagen. Maar dat had ik niet. Ik had dus gewoon dit hout. En toen heb ik hier, halverwege, heb ik die kop erin gemaakt. Die zit er zo 8:30 in. En dat is wijn G. Dat vond ik dus heel mooi hout destijds. Dat gebruiken ze ook voor vloeren. Nou ja, en hij klonk heel goed eigenlijk. Je moest het uitzoeken met logaritmes, hoe dat moest met die frets. En hoe je die erin maakt, die moet je dan buigen. En aan de zijkanten weerhaakjes maken en dan erop zetten en dan erin klinken, dat ze het goed inzitten. Nou ja, dat heb ik allemaal te weten gekomen en geleerd en gedaan gewoon. Maar ik was natuurlijk hartstikke gek van die banjo. Zo moet je het maar zien. Want anders ga je toch geen 4 banjo's bouwen. Ik heb eigenlijk voor het eerst banjo leren spelen. En ik hield van die oldtime muziek. En bluegrass ook, maar meer nog van oldtime. En toen heb ik toch een boek te pakken gekregen van How to Play the 5-string banjo van Pete Seeger. My name is Peter Seeger. And I like to sing folk songs with my friends and family. And accompany myself on this 5-string banjo here. Now this movie is being made in the year of 1955 in Beacon, New York. It's not being made with professional equipment, and so the quality is not as high as we'd like it to be. But we're making the movie in the hope that students in other years and in other lands perhaps can learn more how to play the banjo. You see, I once wrote a small book on how to play the banjo. But folk music has subtleties you can't learn from the printed page. Now, next, pluck up on the first string with your index finger. And then brush down with your fingernails. Do it over and over again until it comes easy. Ik moet ook zeggen dat ik eigenlijk met basic strum ben begonnen. En daarna met frailing. Dat is een hele, door Pete Seeger wordt dat ook het eerste besproken in zijn boekje How to Play the 5-string banjo. Hoe je met die basic strum moet spelen. En dat is ook heel mooi om bij te zingen. Hele mooie rustige slag is dat. En frailing wordt meer, dat is wat sneller, snellere nummers. Ja. Turn up, can't you hear the music playing in the city square? Turn up, come where all our friends will find us with the dancers there. Turn up, join the celebration, there'll be people there from every nation. Dawn will find us laughing in the sunlight, dancing in the city square. Pete Seeger was van de hele familie dus de meest belangrijke figuur. Dat was een man die was wereldberoemd in Amerika, bij wijze van spreken. Hè? En die man later heb ik nog wel eens mensen ontmoet die zeiden, hoogleraren ook. Hij zei, wij zijn opgegroeid in New York. En Pete Seeger heeft die banjo naar New York gebracht. Want die is op zijn fiets door Amerika gegaan. En bij oude banjo-spelers, boeren, heeft hij het geleerd. En dat heeft hij meegenomen naar New York. En dan heeft hij een groep, de Weavers, heeft hij opgezet daar. En de Amerikaanse volksmuziek gebracht in New York. Want daar wisten die mensen ook niks van. En dat was heel interessant natuurlijk. Die man heeft ongelofelijke dingen gedaan. En ik heb hem ook ontmoet. Want hij kwam af en toe op bezoek bij de familie in Leiden. Nou ja, toen hebben wij met een aantal mensen een concert georganiseerd in de Stadsgehoorzaal in Leiden, waar Piet optrad in zijn eentje. Nou ja, dat was voor mij en voor iedereen die van banjo's hield, was het een ongelofelijke avond. In zijn eentje waar hij stukken speelde en vertelde en zo. Dat was, nou ja, toen heb ik hem ook ontmoet. En toen hoorde je mij strompelen met die muziek. Ik kon nog niet zo goed spelen, een beetje. En ik heb veel van hem geleerd. En ik heb dus een hele mooie antieke een tubafoon gekregen. Vega tubafoon.
uit 1923, die ik nog steeds heb. Daar heb ik door Hugo Valke, wat een hele goede banjo-maker was, in België, heeft een hals voor mij erop gezet. Heel mooi. Dus die banjo heb ik nog steeds. En daar speel ik nog een beetje op. Ik kan er nog niet meer zo goed spelen omdat ik een herseninfarct heb gehad. Maar goed, ik heb dus altijd op die banjo gespeeld. Ja. Het eerste liedje wat ik heb geleerd van Piet was Skip to Malou. Ik ga het nou een beetje proberen, jongens. Gone again, skip to Malou. Gone again, skip to Malou. Gone again, skip to Malou. Skip to Malou, my darling. Hey, hey, skip to Malou. Hey, hey, skip to Malou. Hey, hey, skip to Malou. Skip to Malou, my darling. Little that wagon painted blue. Little that wagon painted blue. Little that wagon painted blue. Skip to Malou, my darling. Nou, ook nog een gek verhaal eigenlijk. Toen Piet mij nog beter... Toen speelde ik al een klein beetje vreling, maar Piet heeft me beter geleerd. En die zei, ja, luister nou eens. Jij speelt met je wijsvinger de melodie, maar je moet het met je ringvinger doen. Want het zit dichter bij die andere vingers waar je het ritme mee speelt. En dan klinkt het eigenlijk nog mooier. Dus ik speel nou zo. En als ik dan mensen laat zien, die zeggen, jongen Darijn, hoe speel je nou? Die vinger die doet helemaal niks. Nee, die doet helemaal niet meer mee. En zo speel ik nou vreling. Geleerd van Piet. Kijk, dat doe ik dan zo. Dat doe ik met deze vinger, speel ik de melodie, die het ritme en hierbij de vijfde snaar. Ik doe nu deze dingen uit. Want dat speel ik alleen als ik vreling speel. En nu laat ik jullie eventjes zien hoe ik die basic strum heb leren spelen. Dat is een totaal andere... Dit alles gaat naar beneden toe. En die basic strum, dat gaat een beetje omhoog ook. En dat gaat dus zo. Hey, hey, skip to Malou. Hey, hey, skip to Malou. Hey, hey, skip to Malou. Skip to Malou, my darling. Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to Malou, my darling. Hey, hey, skip to Malou. Hey, hey, skip to Malou. Hey, hey, skip to Malou. Skip to Malou, my darling. En nou komt er ook een gek verhaal. Op een gegeven moment wordt er gebeld aan de deur en daar stond Jerry Goud voor mijn neus. En Jerry Goud, die zegt tegen mij, bent u Rijn Doan? Ik zeg ja. Hij zegt, nou, ik kom hier, ik heb alle doos ben ik afgegaan in Leiden. Maar een vriend van mij, die had u horen spelen over de radio. Want ik was een van de eerste die vijfsnarige banjo speelde. Ik heb toen voor de radio, later televisie, met Peggy Seeger gespeeld en met Ewan McCall gespeeld. En met Martin Lodewijk, daar hebben we allemaal gespeeld over de televisie. Maar voor die tijd heb ik een paar keer gespeeld op de radio. En dat had die vriend van Jerry gehoord. En die is gaan zoeken naar Dol, dus die stond ineens voor mijn neus in de deur. Toen zei hij, bent u Rijn Dol? Ik zei ja. Hij zegt, speelt u banjo? Ik zeg ja. Hij zegt, ik ook. Ik zeg, kom binnen. En hij is nooit meer weggegaan. We zijn nog steeds goede vrienden. Zo zijn wij dus aan die banjo's gekomen. Ik speelde toen met 3 vrienden Amerikaanse muziek. Met Jerry Goud. En Peer van den Burg, die kon wel 3 of 4 instrumenten spelen. Dus wij speelden Amerikaanse muziek. En op een gegeven moment dacht ik, we zitten die Amerikaanse muziek na te maken, maar het is nooit wat als je een echte Amerikaan hoort, dan denk ik, ja jongens, dit is namaak. Dus toen heb ik gezegd,
we kunnen wel van alles proberen, maar laten we nou eens met z'n drieën Nederlandse muziek spelen. Op onze instrumenten. Ook met die banjo erbij, ook met die gitaar erbij. En met viool erbij of met andere instrumenten. Blokfluitje of zo. Of een tinwissel. En toen hebben we een Nederlandse groep opgericht. En waar ik altijd in zong, want ik was gek van die Nederlandse muziek. Die groep heette Tijdverdrijf. En we waren op een gegeven moment heel populair. Want wij konden optreden overal. En dat deden we ook niet zoveel, want het hield niet zo van. Maar er moet er nog bij gezegd worden dat Piet Siert, die was een keer hier. En die hoorde ons en dat vond hij zo goed dat we hebben een optreden gehad met Piet Siert in de Leidse Schouwburg. En dat was natuurlijk ongelooflijk, want er zat de hele volkszien van Nederland zat daar. En daar komen dan 3 jongens die altijd Nederlands speelden. Die gaan nu op die instrumenten met die 5-starige banjo Nederlands zingen. En dat vond die Piet zo geweldig. En dat was ook heel goed. Dus we hebben jaren en nog spelen wij wel eens samen. Ik ben nu 84 en dat doen we nog steeds met elkaar, af en toe. Een meeuw van Hammerfest stond heden voor mijn deur en keek mij aan. Haar blik was koeltjes op zijn best en zei ik kom van Hammerfest, hier ver vandaan. Ilja, waar ben jij gebleven? Ilja, witte herten op je trui. De meeste liedjes, ik geloof wel 25, die hadden we zelf. Ik had een hele goede vriend waar ik altijd al mee speelde en mee zong. Dat was Ed Leeflang, een dichter. En die maakte hele goede Nederlandse teksten. En toen zeiden we, jongens, we gaan die dingen zingen. Dus we hebben altijd die Nederlandse teksten van Ed Leeflang gezongen en eigen melodieën bij gemaakt. Kijk, en dat is natuurlijk het allermooiste wat je kan doen. Dan ben je echt creatief bezig. En daar was die banjo ook heel belangrijk in. En die Jerry kon ook heel mooi oldtime spelen en ook 3-fingerpicking. En die paste heel goed in die Nederlandse muziek. Dat ging heel mooi. Ja. En door de kier vroeg ik voor het lest, kwam je daarvoor het Hammerfest hier ver vandaan. Ilja, waar ben jij gebleven? Ilja, witte herten op je trui. Maar banjo klinkt altijd wel aardig, vind ik. Anders dan met een gitaar. Gitaar daar heb je heel verschillende klanken in. Maar een banjo is altijd wel aardig, vind ik. Dat geluid komt eigenlijk door dat vel. Door het vel, als dat goed gespannen is, dan heb je al meteen een hele mooie klank. Ja.